De COVID-19-cijfers in ons land tonen al weken een dalende trend. Dit komt dankzij de inzet van de overheid en de burgers die de regels goed in acht nemen. Ofschoon de regels versoepeld zijn, is het gevaar voor besmettingen nog lang niet geweken. Daarom is het van belang dat de samenleving zich laat vaccineren als onderdeel van de strijd tegen dit virus. De communicatiedienst Suriname sprak hierover met Richard Kartomo, supervisor vaccinatie medisch centrum BOG. De start was begonnen op 15 maart, vorige week, maandag. Geopend door de minister van Volksgezondheid zelf. En het loopt storm op. We zien dat de drukte zich ophoopt. Voorlopig is het alleen de doelgroepen, de prioriteitsgroepen. Boven de 60 met, dus iedereen boven de 60 jaar en iedereen met onderliggende ziekte boven de 40 jaar. Dus die mensen kunnen gewoon aanmelden op BOG, Rode Kruislaan, voor het swap. Momenteel worden geen afspraken gemaakt in samenloop met 178. Maar dus iedereen die hier komt, proberen te helpen. Ze worden met nummervolgorde geholpen en als iedereen geduldig zijn, wordt iedereen wel geholpen. Dus vandaar de storm ook. En zien dat mensen willen vaccineren en daarvoor zijn we er. U geeft aan dat het op 15 maart is gestart. Kunt u ons aangeven hoeveel mensen ongeveer al getest zijn geworden? Gevaccineerd bedoelt u? Ja, gevaccineerd. Ja, gevaccineerd is totaal dus steeds een stijgende trend. We hebben, in het begin hadden we 100 per dag. Nu loopt het op naar zeker 300 per dag. Dus gisteren hadden we precies 333 gevaccineerd. Dus dat is ons doel, steeds meer ons record te breken elke dag. En we doen ons best. En we zijn in Paramaribo. Wanneer komen de andere districten aan de beurt? Er is aangegeven dat de andere vaccinatiecentrums in de districten zich goed zullen openen. Ik heb vernomen dat de RGD van Petterpolder ook bezig is met de afspraken. Wanica Ziekenhuis gaat ook starten met het vaccineren. Dus als het volk de communicatie, de berichten even volgt, dan zullen ze wel bekendgemaakt worden. Dus momenteel zijn die wel aan het oplopen van geregistreerden voor de gevaccineerden. Waar is jullie volgende vaccinatiepunt? Volgende is dus eigenlijk het ziekenhuis Wanica. Dus dat gaat ook beginnen. En hou me ten goede dat er dus de andere districten ook in aanmerking komen. Samenwerken met het Nationaal Vaccinatiecoördinatieprogramma. Dus zodra ik ook te weten kom, wordt het ook bekend gemaakt.